Welkom bij een gloednieuwe aflevering van Culturo TV. Mijn naam is Alston Sanayong en zoals u ziet zijn we vandaag in de Palmentuin. En met wie zullen we een interview hebben? Met de heer Milton Bisschop. De heer Milton Bisschop was hoofd PR van de afdeling jeugdzaken. Maar wanneer naku even wan jen naku tak amo teka post voor Naarden, dus als het ware PR van KPS. En wij zullen hem vragen van waka sowieso naar criminaliteit in Suriname. Het jeugdbeleid ook, maar hoe denkt hij als het ware een verandering te brengen in de criminaliteit, in de sansa epsa inakondre, isap verkeertori, disi datitori, te faamo chara boto waka, no de Fuchawamoro, veilig Suriname. Culturo TV in gesprek met Milton Bisschop. Milton Bisschop, welkom in de aflevering voor Culturo TV. Abede wan chinso ting sa ateki ma isap door a drukte, maar next ne confusing ting. Welkom in Culturo TV. Mo begin direct na nga eerste vraag. Wie is Milton Bisschop? Strana man, like Fala Masabi. En Milton Bisschop is al 16, 17 jaar verbonden aan het Korps Politie Suriname. Al 17 jaar timmeren aan de weg. En Miro kom je naar voorrecht, of je bij ABBA voorrecht voor ook de verschillende afdelingen. Onderzoeksdienst, narco, recherchediensten, voorlichten, jeugdzaken. Dus we zitten timmeren al 17 jaar aan de weg. Daarnaast ben ik 1000 poot en de laatste jaren hoor me voor bezig naar een provinciebeleid waarbij het belang van het kind, de jongeren, onze doelgroep, centraal staat. Dus allemaal sap me, weekend Milton niet. En de massa slogan voor me, no space for drama en een code naar always lobby. Always lobby. Oké, Milton Bisschop, ik volg je al een tijdje op social media. En misschien tak, vanuit Yusrefi, je hebt een soort programma, isap itok, je geeft voorlichting, vooral voor de jeugd, als het ware. Voor de man chaden serefi wan fasi dat de man no doro in a criminaliteit, maar laat voor a criminaliteit tak de man chaden man serefi wan fasi pe isap tak you know, op spijt van later. Wat kan je ons allemaal daarover vertellen? Ja, inderdaad. Tap na Opa Doelie dat natuurlijk met hulp van externe actoren. We denken UNICEF. Wan studio de pe me go live wa programma ma wam de programma samecha wakata pe na wan taki na inspect pe me soorde jong wan vooral horizontal balans, probeer niet negatief of zorg ervoor dat je niet negatieve aanraking komt met de justitie, politie, omdat het je gaat achtervolgen. Kortom, we hoorden maar in balans, we zorgden maar, we leerden maar ethische waarden, normen, voeta in het gareel, in het balans, omdat zei ik kon niet bij accent maar van TV lang zo. En dat amatega kon niet pikken via naar koeien kon het. Met andere woorden, de ouderen hebben een scala aan wijsheid. De man met los aan mee, zou aan besparen. Is heb je toch de jongen. En de spreker zelf heeft ook jaren gediend bij de onderzoeksdienst. Bij mij dat a crime no epai. Dus we tegen de jongman, we tegen de jonge dames. De man zei play shata gringo tapamata. Zei ik eens, een model dat ne woroko. Omdat tot slot van rekening, you was zolang de gebakken per. Dus kortom, wat wij doen of wat ik doe of wat ik beoog te doen is om de jongeren zoveel mogelijk in het gareel te houden. Maar let wel, zij staan elke dag voor een keuze, voor die uitdaging. Maar wij geven ze die handvaten, de tools. Ja, voor dat Amy man, laat je niet meesleuren met een negatieve stroom. Laat de mensen jou niet negatief beïnvloeden. Want na 3 sani, sami mek mee en ze eten altijd vers in je geheugen. De man is play kwaai man. En wat de spreker zelf heeft meegemaakt. Ambulance, lijkenwagen of je weer vrijwillig. Dus we dachten, voorkomen is beter dan te genezen. Horizontal balans. Oké, Milton Bisschop, te weet ik about a crime, want ik haar was aan in de mo drapen en mino kan bigi a aflevering ja, zodat mino tak about a crime. Liep voor a jeugdbeleid, ushitak
kort nog, isabi toch maar aantal uurtjes, wist je dat na meestraat, want aan die komt sapi, de man klaar toemang, de man kon sowieso hebben we het bericht gezien, gelanceerd door KPS, zelfs op Star News. Van je vindt criminaliteitsrevi in Suriname, want vaak genoeg heet boy, criminaliteit, sowieso komt dat door afasi van akondre edrai, want if akondre edrai a criminaliteit is steek, want amoni ne de. Maar sana you meaning tap api story dat is refi. Inderdaad, we zijn geen vreemde in Jeruzalem en natuurlijk toevallig bericht ook toe. De spreker is ook zelf daar op locatie geweest. En natuurlijk is het treurenswaardig, ja. En dis na wang, une juichen in toe, omdat wij het jammer vinden wanneer wij zien dat jongeren, maar ook mensen, volwassenen vervallen in de criminele circuit. Let wel, er zijn vele wegen die naar Rome leiden. Ja toch, tramai denk ai optie. Risico van vak dat ik zei, want die sabaku, want die chonchon, 99 lezen kan go bingo, maar wat lazy. En ino safa e waka een model. Dus mine de inwa hoera stemming, ik vind het wel jammer dat jongeren, mensen vervallen in de criminele circuit. Want één moment van onbedachtzaamheid, je kan het niet navertellen. Tramai weer een blauw jakti. Dus ik ben nooit in een hoera stemming. Maar let wel, risico de man. Verantwoord hoe dit op je schrijft. Maar wat wij proberen te doen vanuit de zijde van de politie is om de bewustwording meer op meer gang te brengen. We zien inderdaad, we worden geconfronteerd met tal van zaken waarvan wij zeggen, hey, wij moeten aan de bel trekken. Maar preventie-wise, wij gaan de man, omdat we zelfs trace dat, hey, if je play gringo, dan ik kan sap dat, if one man zegt, we kan gaan je potroken, je roof, dan moet u niet verwachten dat de politie u met fluwelen handschoenen gaat behandelen. Ja, want het hoeft niet zo ver te komen. Juist, want dat nou want den Sunny ook toe, hè. Want nu is er een discussie ontstaan op social media. Tak, jere no, de gringo malik sa je taki, inspect, mika tak inspect. Ja, de gringo malik van itaki inspect. De manalibisma ook toe. Weet je, en je hebt op social media is er een discussie ontstaan van waka. De manalibisma, maar de manasma ook toe. Spreken we het goed of spreken we het niet goed? Want je ziet de man taki, hey, rest in peace strijder, rest in peace legend. Is dat bevorderlijk voor de jeugd? Let wel, ik wil de samenleving, zomaar nou een legend, zomaar nou een strijder. Ja toch? Het is belangrijk, Sami Wantaki, dat de samenleving laat je positief beïnvloeden. Ja toch, laat je positief, want je hebt, look, Sasa weet je dat film, noem maar op, clip, noem maar op, zijn gewoon opnames, is dat toch? Maar Sami want tijdens een samenleving, en ook door de trauma van alle de man van Street University, laat je positief beïnvloeden. Zomaar naar je legend, zomaar naar je strijder. Amai leer me positief ting, amai leer me voor broko oso, amai leer me voor potroko, amai dat naar mijn legend, amai naar mijn strijder. Ja, een risico naar you. Maar wat ik wil meegeven, en het kan ook niet, het is niet bevorderlijk voor de jeugd. Als we kijken over het algemeen, het is niet bevorderlijk voor de samenleving dat deze man staat bekend als een rover of ex-Shamalekwa legend. Natuurlijk, ze doen laat doen, maar op beïnvloed je negatief met alle gevolgen van dien. Maar ik zeg, laat je positief beïnvloeden. Er zijn genoeg rolmodellen. Er zijn genoeg modellen in Suriname. Actie de man in een model in de jaren 80, 90. Actie de man. Sakot ome bigi strafa boma. De man met een inspect. Takanga de boy. Wana yuwang de na fokanti. Begrijp? Dus er zijn genoeg rolmodellen in Suriname waarvan wij kunnen zeggen, hey, deze man stimuleert me, motiveert mij positief. Maar er zijn ook genoeg voorbeelden in Suriname. Want de spreker, ik kan geven voorbeelden dat Mango roof 5 om 5 golu. Amande waar rolstoel. Mango roof amande nu in Annette Soft. Dus er zijn genoeg voorbeelden. Maar een keuze is dan na een betrokkenen. Een keuze is dan na wang, oké, ik laat mij positief beïnvloeden, dus ik ga mee naar een positieve zijde. Maar ik laat me negatief, maar je moet instaan voor de consequenties. Dat is heel belangrijk. Dus u bent verantwoordelijk voor uw eigen daden en handelingen. Dus if een man tak zei ik sa, mi wang go pot mi wang potroko, mi wang harketi, mi wang broko oso. Dan kai go ta bingo na bingo, maar een man sap ook de risicofactor na tak, hey, ik kan met aan de man tapadek. Ik kan met naar de politie tapadek, maar ik kan met ook naar een huisbewoner. Ik kan met naar bijvoorbeeld Amasaba pre. En you know sabi dat een kat in het nauw gedreven. Maar rare sprong, want even maar abouw roko.
is dat wat toch allemaal gebruiken, allemaal usen wat allemaal nog zij committee. Dus dat naar risico voor afpak. Maar belangrijk is dat ieder verantwoordelijk is voor zijn of haar eigen daden. En nogmaals wil ik de samenleving oproepen. Minotak wang, mijn doelgroep, maar met een totale samenleving. Laat je niet leiden door emoties. Laat je niet leiden door de negatieve stroom van anderen. Want te ayuru odoro gaat u alleen met de gebakken peren zitten. Met taknanga de man, omdat misabi. Tramana suma de mij play gringo. Tramana suma de mij go duel. Tramana suma de mij start wa war. Tot slot voor een rekening. Want je weet wel waar het begint. Ja toch? Maar je weet niet waar het In een sap bij eindig. En dat na risico van model toch? True. Wat we zien is dat jongeren vaak genoeg elon baka de man. Is dat toch? Hoe komt u dat? Hoe denkt u dat dat komt? Is dat toch? Na de man harde man go in een systeem vervoeren. Want dat begrijp ik even niet. Je hebt de jongen 15, 16, 17 jaar. Ik denk dat na ukulibi echa de mango, atap ukulibi echa de mango in een situation dat hij of na wan trasani. So, want you have the cijfers. Sana ariden baka. Lugo, er zijn tal van redenen. Ja? Ik heb nu geen statistieken bij me, maar ik schrijf naar ghetto boy. Mina ghetto, mina model ghetto boy. En ano, akkoord politie Suriname leer me bepaalde sani. Ja. Ghetto boy is shifuru en om hem de man kan takken, maar we gaan niet klassificeren. Ja. Alla biertelijk van taki toch. We gaan niet klassificeren, maar belangrijk is dat mensen worden beïnvloed door de negatieve stroom. Ja. Anderzijds is dat de man een verleiding. Tramano man tak nee, omdat allemaal zo dat je na pussy, je na punk. Maar ina man ati amano wan go mee. Maar is het begrijp dus tramana bijay gewoon is afvat op bijay. Amai bari dat minam alweer een origineel altijd. Mi wa weer wat yellow beard om mijn nekkie volgt toch. Dus alle de model dat de tak ze staan voor keuzes. En elke dag, want de wet geldt voor u, maar ook voor mij, ook voor de spreker. Dus alle die zullen er verleidingen komen. Mango wan zit opzien aan hij, maar wan zijn niet gewoon chucha, maar o met je potroko, maar o met je knap tap uitkijk. Maar de vraag is, wat ga jij doen? Ja. Ja, een moment van onbedachtzaamheid. Want het ding, zij ook knap dat is het optie. Je praktisch no mogo roko, wist nou wat dollar me kan verdienen. Begrijp? Dus er zijn tal van redenen. Tramai tak armoede. Maar laat me dat gelijk stressen. Dat is geen redenen om strafbare gedragingen. Weet u hoeveel mensen die in armoede leven? Of mensen die sabi pina, die amana PhD, die amana master of die. Begrijpt u? Dus dat is geen reden. Er zijn verschillende wegen die naar Rome leiden. En daarom wil ik ook de samenleving oproepen. Met voor sociale controle op. Sociale controle ontbreekt. Sociale controle de man over 8, over 9, lockdown euro. Je ziet een model schrijven. A respect moest komen bakken, wederzijds. En a sociale controle. En de omtakkie en belangrijk. A bewustwording moet op gang worden gebracht. Dat als samenleving, Umoroko together. Preventief, de man van de straat, de man van de street university, noem maar op. A bewustwording moest komen. Hé, mi man. Hey, no, une accommodeer voerman, no, une potroko. Dat je zegt, hey, oh god, we ontmoedig de man. Oké, je hebt het over awareness. Sowieso zie ik jou soms naar een aantal scholen gaan. Maar vind je dat er meerdere organisaties moeten zijn die dit soort rokodisi? Isabi, vind je dat er te weinig zijn of de man in next voor de man? Want vaak genoeg eigenlijk a jeugd de vrij no de. Mimi etakelijk on the streets like sa meisje. A strati vrij. COVID de man go na scoro. De man denk dat hey fami kan make one money. Fa je vindt beleid dat hij. Vanaf dag 1 heb ik het gezegd. Sinds 2016 is de spreker de trekker geweest van de landelijke Middle People campagne. Ik blijf het zeggen, na een aantal keren te hebben geëvalueerd. De aanpak van het jeugdbeleid, zeker jeugdcriminaliteit, behoeft op integraal niveau. Wij moeten de koppen bij elkaar. De politie kan het niet alleen. De man van de straat hebben we nodig. Ja? De verschillende netwerken, de verschillende disciplines. We hebben ieder nodig. Allemaal af van nodig. Voetak, laten we het jeugdbeleid samen ondersteunen. Schouden de man doen wang. Preventie-wijs weer ook om matrasina, solis na moster na de maaltijd. Te aroof, abaroof en vinden plaats komt de politie met een, begrijpt u? Maar wij zeggen nee.
Alle actoren. We hebben de psycholoog nodig. We hebben de deskundigen nodig. We hebben de artsen, noem maar op. De buurtorganisaties. Kijk, wat ontbreekt. Want soms na desledigheid is des duivels oorkussen. Soms na, omdat de mannen kiezen aandacht. Dat de mij verval in een crimineel. Is er een buurtorganisatie daar in de buurt? Wat kunnen we doen? Wat kunnen wij doen? Welke bijdrage kunnen wij leveren? Het is niet alleen weggelegd voor de justitie, maar voor alle actoren. Dus ik blijf erbij. Een van de randvoorwaarden is dat wij het gezamenlijk moeten doen. Ja, oké. Een van de randvoorwaarden is dat we het gezamenlijk moeten doen. Wat belangrijk vraag die ook toe from a youth, dat na de jeugd kijkt op naar artiesten. Niet alleen maar artiesten, maar in de meeste gevallen naar artiest pokoe het draai. En in Suriname weten we een soort hype die. Money talks hype. Isabita, we go get money. Isabita, de artiest is niet eigenlijk te de man sing about de soort zand dat die de asan invloed aan jeugd. Isabi, maar je hebt ook artiesten like Kif bijvoorbeeld. Anotak me promote Kif. Maar Kif bijvoorbeeld, chawan pokoe tak, hey, watch out die Babylon. Isabi top Chintori, yo dede, if I run things. Isabi top Triple S is ook een van ze, ja. Triple S, ja. Dus, fa you vind dat awareness moest kong, you vind dat a regering moest roko na bepaalde artiesten, fuchar bepaalde awareness kong, gi a jeugd. Zeer zeker. In feite, ik ben begin bananga sama na heer COVID sani. Begrijp, en ik heb ook een heel goede band met de artiesten. Omdat ik op Unnafa, Astrid University. Dus, men met de man lecturen, men met om mijn man. Begrijp, de artiesten hebben één voordeel. Ja, ze hebben heel veel, of ze kunnen een positieve impact hebben. Op een hele crowd direct. Zuiver. Dus in feite, dan zou je zingen, zou je promote. Ja toch, ik kan go, hey, je seki dansal. Maar in een seki dansal is zo. De man zegt, hey, no play kwaai, maar pe kwaai, maar no de. No play, je zegt, je chare, je seki dansal. Dus je kan zo, dus die artiesten, we hebben ze ook nodig. Artiesten rap. De man zet een positief vibe, een positief song. Pe invloed. A samenleving, a doelgroep, dat is Erika. We zingen, we dansen, we chillen, maar balans. Er zijn regels, balans, crime no epai. Dus die artiesten, we heten ze welkom in 2022 en ik wil weer gaan kijken welke mogelijkheden er zijn om die artiesten. En natuurlijk is het misschien iets op beleidsniveau waaraan ik mijn vinger niet wil gaan branden, maar het is wel een aanbeveling. Een aanbeveling, zodat ze weten dat, we hebben die mensen nodig, we kunnen ze niet lang. En natuurlijk gaan de man sharen, de man drive, afwas van de man, we sharen wakker. Dus die artiesten, bij deze roep ik ze ook op. Ook de mannen van mij daar, de man VCB, dat bij Joda Breestraat. Geloof me, Temidoro dat bij, maar de man kan Giatori gewoon vrij. En vanuit de man discipline leveren ze ook een bijdrage. Daarom zeg ik altijd, we gaan niet categoriseren, we gaan niemand discrimineren. We hebben ieder nodig. Zelfs die man die 15 jaar in de gevangenis heeft gezeten, hebben we nodig om een bijdrage te leveren. Oké, terwijl ik gomorro vara, dan was aan nakung agenda nakung dat meneer Milton Bisschop is abitak, ama kies van promo, want als je tak, aboy doe een boom en waarschijnlijk wordt, lijkt het voorzichtig zeggen, of lijkt het misschien zo verwoorden, waarschijnlijk. Of hoogstwaarschijnlijk word jij, vermoedelijk, vermoedelijk word jij de PR van KPS. Waarom is dat de waarheid? Inderdaad, ik wil het bevestigen. En kijk, bepaalde dingen behoeven geen mensen eigen losting. Ja toch, maar alle die massa sap me, ik ben een zeer bescheiden man. Maar de samenleving, ik denk dat de samenleving wel de wapenfeit heeft gezien. En inderdaad, heeft de korpschef, de korpsleiding mij goed bevonden om in de hoedanigheid van waarnemend hoofd public relation van het Korps Politie Suriname ingaande 24 januari te fungeren als hoofd van de afdeling PR van het Korps Politie Suriname. Dus die informatie berust op waarheid. Nee, namens Cultuur wensen wij u sowieso, we feliciteren u en wensen wij u alleen maar succes toe. Wat kunnen we van u verwachten in 2022? Het is een andere uitdaging en natuurlijk, laat mij zo zeggen, laat me mijn voorgangers, ook de mensen, de officieren, de hoofdofficieren, die mij ook de backup door de jaren heen, mijn gurus vanaf
Aspir, recruit, alla de man sang De power Holy You Gang, me. man. Holy Gang, man, ja toch? Alla de man sang power me, ja toch? En ik ben door het vuur heen en ik ben goed bevonden. Maar let wel, ik wil de voorgangers, de mensen die voor me zijn geweest, bedanken. En natuurlijk, mijn streven is natuurlijk om het imago, ja, de informatiestroom naar buiten, naar grotere hoogte te brengen. Een goede samenwerking en dat wij de samenleving niet alleen zullen voorzien van informatie rakende de jeugdcriminaliteit, maar dat wij gezamenlijk ook, ja, de criminaliteit zullen ontmoedigen. Ik verwacht een heel goede samenwerking met de media, de pers. En trouwens, we hebben alle goede samenwerking. En we gaan kijken hoe wij zaken verder kunnen uitdiepen. De samenleving mag ik garanderen dat de spreker, het jeugdbeleid, zal blijven continueren. Ja, dus met dat dappe, maar een baby we voediseren maar eten. Ja, dus we gaan ervoor. We gaan ervoor. Het is een nieuwe uitdaging, een nieuwe werkveld kan je zeggen. Nieuwe werkveld, een beetje vertrouwelijk. Maar we gaan ervoor. En natuurlijk, we chare waka en a code na always lobby. We blijven elkaar met respect behandelen. Always. And no space for drama. En a code na always lobby. Okay, Milton Bishop. No, if you want tak anga ala de wakamang, ala de gringo like van Itaki, dat you up a gelegenheid no de. Voer op de boy op. Make the boy cool de man temper. Want mino, Korea, tangalang ay up want to go sani ma ine wan weer ding. Want je vrede. Isabi tak you aba gelegenheid no. Fu tak like big man fu a kondre dalek. Isabi tak na nga people. Ja man, like man van straat, alla de man van street Jennifer, alla de man oost, noord, zuidwest, PUD. Met tak na nga de man say potroko, den 372 man. De man say pleeg walo strafbare feit. Mi als spreker tak na nga yotaki uit basis voor ervaring. Sa misref ano man tegen me. Zelf meegemaakt. Met tak na nga de man tak ubron de gloves dat mi man. Ubron de gloves, u stop potroko. No denk tak ay is snel moro. Isabi toch is snel moro disi. No tak ay yuna shata yuna worried man. Neti ino man sribi want tek voorbeelden. El Chapo refi lowe ometing. Toch de man fena man baka. Pablo Escobar. Oh, er zijn modellen. Alla de man is tak de man val de rama baka ina anu Babylon. Dus mi want tak nga alla de man tak say rikesa. Wis na armoede, wis sa arida de. No go na criminele circuit. Want a risico isabi toch ino sappe e begin. Isappe e begin. Mijn sappe één. Dus ik roep alle de man, die vrouwen, alle de man zij potrok, alle de man zij doet crime. Broma gloves dat die. Fayo firi, if de man boroko ko ni ma oso. Fayo firi, if de man take a dokter via de man charing we. Dus think twice, ja? En once time you want de man, like voor de biggest mataki, a risico voor afak. Isabi, a risico voor afak, inosap isa fai begin. Maar ino sa fai einig en baka datina meestal na de man wan sapota roke trolas man. Yeshi de reactie tak hey ja maar disi zei de man sutu zei de dat ino man plan afesi. En Want vaak genoeg jaren tak de man bong de man legu isabi tak en dat de man enim de man kwalijk a corrupt. Maar if you do crime dat na mi meaning hè na risico fa risico fa fak mino kaya tak man potroko da man dang wan langa wa ontigong. Bakare dang na afas fai kari. Na sore mai piki en biggest mataki suma bari na inferi dus met tijden matak altijd met tijden matak no play kwai mape kwai mano de no play siki mape siki mano de te RBT doro da ye longo we ye bari che ma alati en so mai yere wan D-Max dat de mai rekena de man terwijl na EBS ino man strip sweetie met take you over say rekesa met hoor de matak say rekesa trauma na so ma de mai start one beef. De man dit op scout bureau mi man, de mij kreeg one baby. Me zo de man tak trauma na zomaar. En zijn er een probleem met moro biggie? Want sa, laat me dit ook zeggen, een probleem met moro biggie, omdat je met des mafie bar to bari. Begrijp toch? Ik heb zelf meegemaakt best maar van een flauw trauma is hartinfarct. Dus daarom met tijden man tak no play kwai man, no play gringo, no play shata. Take een balans. Er is altijd een middenweg. Ja, suku yepi. Suku yepi man no go ina arrechten dat. You wou de last man. One day sabaku, one day chonchong.
One love, 100%. respect. En dat want ik na one love mensen like van ube Sheng, ube Denja zo naar Palmentuin. En we kunnen meer verwachten sowieso in 2022 van Milton Bisschop als PR van KPS. Want like van Usabi, zolang als aan de we bombali na nga den vragen direct. Want Kulturu TV naar Rumble in the Jungle. Alston Sanayong is signing out vanuit Palmentuin. And till the next time. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is... Dag Holland, ik wil daar Dag komen, want Holland. ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de straat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de straat is refbuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go depti elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of innings. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu as I guess like I go. Be corruption and I lay take blow. Yeah. Be horde, gia pina follow. Be descapuri e si ja no wolo. Be te gride ne juki ang a dollar. When I go follow. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi DC. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi DC. We go diki diki, unegwa so sos manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want United zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en praise tak. Tak in de wiki, nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi DC. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi DC. Ranang saisa, alas my bari. Kulturu.com na anyu suwechari. No fake, no joke, ja anyu su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyu su nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwang ay kragi. U de borai dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijst dwing. Dat hoe kan verwijsding. Go naar beleiding. A probleem van volk naar de stijging. Dat bek wet aan mita volk voor de ta ijsding. Want hoe power ik kom af voor de koties ding. En ook
den ving. Tijd voor iets nieuws. Stoluk op je nieuws. Cultura Nyunsu. Paste fa stratis respuntu. Ude baniu. Sadef arkina niu. Cultura Nyunsu. Paste fa stratis respuntu.